Ik ben de verbinder. Ik leid het verhaal in bij het publiek. Ik vertel wat ze kunnen verwachten. Ik neem ze gewoon mee naar die straat. Iedereen woont van ons in een straat waar je lief en leed kunt delen. Waar getrouwd wordt, waar geboren wordt, waar mensen gaan scheiden, effen en waar mensen doodgaan. En aan het einde van het verhaal is dat je uiteindelijk zegt tegen het publiek: wij creëren een andere wereld dan waarin jullie zitten. Wij nemen op het podium jullie mee. En uiteindelijk maken we dan van die twee werelden maken we gewoon één en dan zingen we samen een afsluitingslied. Wij spelen 10 tot en met 14 mei, waar 3 grote verenigingen zich in de armen gepakt hebben en hebben gezegd: we gaan er wat moois van maken.